Indra Sugrim uit Ozone Park, USA. Die heeft er wederom ervoor gezorgd dat wij een tehuis, een instelling, blij konden maken met een lunch. En dat is nu geworden, Huize Simba in het district Kommerwijnen. En Huize Simba is een bejaarde instelling. We staan er met de grote motor van Huize Simba. En dat is dan de parlementariër Evert Carto. Heer Carto, zoals ik het daarnet al zei, de donatie komt van mevrouw Indra Sugrim uit Amerika. Deze mevrouw die is al een paar dagen bezig sociale instellingen in Suriname te gedenken. Wilde u namens Simba wat zeggen aan deze donateur? Sowieso, nogmaals goedemiddag iedereen. Ook meneer Ganes, goedemiddag. En namens Huize Simba en bewoners willen bij deze mevrouw Indra Sugrim bedanken voor de tractatie die zij vergeven. En bij deze wil ik ook zeggen, het is een goede verlichting voor ons dat wij dan dit mogen hebben. En verder wensen we ook mevrouw Indra Sugrim nog meer kracht, wijsheid en zegen van de Almachtige dat zij dit werk kan voortzetten. Om zo meer verlichting te brengen naar de huizen die zij wenst. Ja. En kunt u mevrouw Sugrim wat meer vertellen over Huize Simba? Zo. Ja, Huize Simba is een bejaarde verzorgingstehuis. Is gevestigd in Marienburg. In het district Kommerwijnen. En is opgericht in november 2001. En het bestaat al 20 jaar. Dus straks, november, 25 november 2021, wordt Simba 20 jaar. En Simba telt nu ongeveer 34 seniorenburgers. En wij maken deel uit eigenlijk de sociale instelling. Om de verlichting ook te brengen. Van de verlichting, de zorg van de overheid ook op te vangen in feite. Ja, en we weten, het is allemaal nu een beetje een moeilijke tijd. Heer Carto. Hoe doen jullie het, financieel en ook nog de zorg? Eerlijk gezegd, zonder de donateurs zouden we in deze tijd eigenlijk niet overleven. Dankzij de oproep naar alle donateurs en ook hoe mevrouw Sugrim hier heeft gedonateerd aan de tractatie, bespaart ons om spullen van het magazijn te gebruiken. Dus daarom zeg ik altijd, als we goed kunnen doen, denk aan de tehuizen die het nu in deze tijd zwaar hebben. Laten we ze een verlichting naar ze toe brengen. Want wij als instelling of als stichting nemen we niet veel van de seniorenburgers. We zijn een van de goedkoopste. We houden ook rekening. En daarom zijn we blij met alle donateurs die ons helpen. En ook naast ook de gemeenschap die denk aan seniorburgers hier, vooral aan Huize Simba, om ons te helpen. De verlichting te brengen naar ons. Zo redden wij onze maandelijkse uitgaven. Ja, in orde 20 jaar zal dat gevierd worden, heer Carto. Sowieso, 20 jaar is niet zomaar. 20 jaar bestaan is niet 20 dagen of 20 maanden. Is 20 lange jaren. Dat wij als tehuizen door ups en downs kunnen staan om op en downs seniorenburgers nog te kunnen opvangen. Want we kunnen tot 40 seniorenburgers opvangen, maar we zijn bezig met de renovatie. Dus daarom gaan we toch 25 november een kleine feestje bouwen voor de seniorenburgers, zodat zij zelf kunnen genieten. En ook het personeel die hard werkt. En dankzij wil ik ook de personeel hier ook bedanken voor hun inzet. Want zonder het personeel, de offers die zij brengen, zodat het huis niet op stand kunnen houden. Ja. Met hoeveel personeel zit u hier? Nu, totaal aan algeheel hebben we 26 personeels. We hebben 11 in de zorg, maar die 11 in de zorg is nog te kort. We wachten nog op de overheid. We vragen de overheid ook. Bij deze doe ik ook een beroep op de overheid om meer aandacht te geven aan de zorginstellingen, de verpleginginstellingen, zodat wij dan eigenlijk niet uit onze eigen zak dan de personeel kunnen betalen, maar dan een ontheffing vraag voor zorg
personeel. Want die is eigenlijk tekort. Want we vangen ook de zorg van de overheid op. Ja. Zoveel senioren burgers nu aandacht nodig hebben. We zijn aan het vergrijzen. Dus daarom vraag ik ook eigenlijk bij deze de overheid om ook in te komen hierop. De behoefte is groot in de zin van, u heeft een wachtlijst. De behoefte is enorm groot. Elke dag bellen mensen om hun senioren burgers te zetten. Omdat vele kinderen waar de senioren burgers of hun ouders samenwonen, nu dubbele baan moeten hebben vanwege de situatie. En je kan ze dan niet blamen. Dus ik zeg van kijk, de zorg, we hebben nu een wachtlijst van plus minus 15 mensen die willen komen. Het is veel. En het is verschillend. Je hebt bedlegerige personen, seniorenburgers met problemen, anderen die alleen wonen. U maakt het ook mee op het veld. Ze wonen alleen. Het is een beetje gevaarlijk voor hun. Als er wat gebeurt, is er niemand om te kijken. En daarom vraag ik de overheid om in te komen. Ondersteun deze sociale instellingen, ondersteun de bejaardentehuizen, al is het particulier of zijn stichtingen. Het helpt de zorg te dragen, want we gaan aan het vergrijzen. En wie gaat ze opvangen? Zijn wij als instellingen die deze seniorenburgers dan opvangen? Wat mij is opgevallen, heer Carto, is dat jullie hier geen onderscheid maken tussen ras en cultuur. Nee, hier hebben we iedereen. We vangen iedereen op. We zeggen, je bent Surinamer, je bent een senior burger, je bent kind van Suriname. Het maakt niet uit wat voor ras u bent of volk u bent. We nemen je op. Omdat de liefde die we moeten geven, en die training geef ik ook, liefde voor elk mens moet je hebben. Maakt niet uit welke huidskleur je hebt, maar we vangen iedereen op. Die liefde moeten we uitstralen, zodat we terug de liefde kunnen krijgen van iedereen. Ja, en als bij jullie 20-jarig bestaan, de gemeenschap bijvoorbeeld zou zeggen, nou, we willen Huize Simba toch wel een cadeau doen. Wat staat er op jullie verlanglijstje? Als mensen Huize Simba wil doneren, kijk, nu zijn we in de fase van de renovatie bezig, in de fase van beveiliging. Als men echt een cadeau wil geven, zie ik de omrastering, zie je de omrastering, is helemaal open. De omrastering, we vragen echt weer een donatie erop. Omdat waarom? De veiligheid van de seniorenburgers is ook een prioriteit voor ons. Nu hebben we ook een tekort aan bewaking. Maar die bewaker, soms heb je bepaalde dagen geen bewaking en dat is een beetje gevaarlijk. En daarnaast, een goed ding hier is dat wij hier een wasserij hebben. We hebben geen wasserij. Dus, hoe doe je het? Goed op de wasmachine? Met wasserij bedoel ik een aparte locatie voor om het kleren te wassen. Hoe doen jullie nu dat? Ja, we hebben een wasmachine. Maar één wasmachine. We hebben een wasautomaat. Maar de ruimte waar ze kleren wassen en de ruimte om kleren te hangen, zijn we nog bezig. Dus we zoeken echt donatie daarvoor. Want we kunnen niet opdraaien met alleen de inkomsten, de AOV van de seniorenburgers. Dus echt is dagelijks proberen projecten te schrijven, donateurs te vragen om ons te helpen.